vraag spelen we een van de meest onmogelijke GTA races ooit. Ik zie daar achter ons een buis. Hey, lekker begin, jongens. Hey, hey, hey. Zijn we er klaar voor? Oh, ja. Ik heb sowieso die hele boost gemist. Lekker voor je. Ja, die boost had je toch is? Niks aan gehad. Nou, wat is leuk. Ja, dan komt de rem gaan weer. Oh, maat. Wat is dit voor kapot grote buis? Ja, wat is dit buis? Nou weer? Wat moeten we doen? Ik haalde het echt maar net. En nu haal ik het zeker niet. Oké, nu ga ik het sowieso halen omdat ik... Oh, Santine heeft slips in. Die gaat het sowieso halen. Nee, ik heb geen slips. Wat moet ik hier doen? Wat is dit voor gekke rode buis? Oh, ik haal het ook echt maar net, jongen. Ik haal het ook echt maar net. Wat is dit? Het lijkt wel Wipeout of zo. Oh, van die, je weet gewoon die rode ballen in Wipeout? Oh, mijn god. Ik miste de boost daarom, maar dat maakt niet uit. Oh. Heb jij het gehaald zonder... Oh, ik ga veel te ver. Ik sta weer helemaal op het begin. Waarom zit hier opeens een tennisbal? Kom, ik heb hem gek. Laat het geen nep zijn. Is de neppe... Ik heb jeuk in mijn hoofd. Het is een neppe checkpoint. Ja, dat denk ik ook wel. Oké, je moet sowieso precies in het midden rijden. Dat is belangrijk. Anders hou je dit niet. Ja, oh. Dat weer niet. Oh. Je hoeft niet eens per se echt recht in het midden te zitten. Oh. Je haalt die jump echt maar net. Wat een rotstuk. En dan moet ik weer helemaal op het begin beginnen. Yep. Oké, maar je moet hier... Ik ga er weer naast houden. Je moet hem hier recht uitlijnen. Maat, hoe is dit? Dit is toch niet te doen? Oh, ik ga hem swaggen. Wat voor races heb jij? Weet ik veel! Ik ga deze gewoon swaggen, maat! Wat denk jij? Kaboom! Kaboom! Maar ik weet niet wat ik nu allemaal moet doen, hè. Ik weet niet wat ik allemaal moet doen, maar ik zit toch best wel goed. Kom op. Denk het. Kaboom! Heeft hij? Ja. Oh, mijn god. En of ik hem heb, vriend? Easy! Ik zit nu ook door te rijden. Ja, als je hem doorrijdt, dan heb je hem wel. Heb je hem? Ik heb hem. Oh. Hoe hebben jullie hem, gozer? Doei, Santino! Hey, sturen jullie, of niet? Een beetje gokken. Oh, dit is ook nog niet fijn. Santino! Die tennisballen, oh. Oh, wacht, jij doet het... Oh, tranquilo lukt dan wel, misschien. Tranquilo? Nee, ik doe gewoon... Ja, weet je wat leuk is? Als je bots op zo'n tennisbal, hoor je zo... Oh, wacht eens. Lukt het, hoor? Oh, wacht eens. Ja, als je het gewoon een beetje... Oh, wacht eens. Oh, ja. Oké, Santino heeft hem ook. Santino heeft hem ook. Oh, nee! Ik faal nu. Nee, je gaat hem niet meer falen nu. Oké. Je gaat hem nu niet meer falen, maar die tennisballen zijn ook nog wel moeilijk, hoor. Ja, dit is een stommig stukje. Sunshine Bill. Oké, maar ik denk dat ik dit gewoon even... Even rustig gaan doen, wil ik zeggen. Noep. Oh, hoe moet ik dit het beste doen dan? Oh, jeetje. Nee! Kun je niet deze beste gewoon wielen? Jij wel. Ja, je moet hem gewoon even recht uitlijnen. En dan moet je er gewoon even vol gas overheen rijden. Kijk, zie je? Zo, Torbe. Zo, ik ging even een keer hem. Oké, ja, zo. Ik heb geen zin om te wachten. Nee, maar je moet gewoon vol gas gaan. Dan hou je het makkelijk. Je moet gewoon durven. Hier. Vol ja, gas. Gozer, kun jij eens niet even doen? Oh, de eerste is er ook al. Maar het is wel de tactiek, gewoon vol gas. Nee, want dan ga je er uiteindelijk toch af. Nee, jongen, let maar op. Hoe sneller is je... geen vol gas van jij deed. Wel? Dit is vol gas. Maar... naast je rijden is het zo. Wat doe jij? Waarom? Ja, vol gas! Oké. Okay. Oh, okay. Nee. Korten! Uitlijnen! Dus eerst recht ervoor en dan volg. Dan volg. Jongen. Oké, eerst uitlijnen en dan vol gas. Nou, hier gaan we niet te lang falen. Dit gaan we op een gegeven moment wel halen. Kijk, jullie hebben... Hey, vuile honden, val even of zo. Flikker op. Ik heb hem! Je bent mijn! Ik geef mijn... Oh, maar kom op, ouwe. Santino, kijk op. Ik geef mijn tactiek en jullie halen. Oké. Kom op. Moeten we gaan gliden nu? Ik hoop het niet. Oké, kom op. Torben, niet doen. Je gaat hard ook. Ik heb hem! Joehoe! Hey, Santino! Wat een grappie! Wat moeten we hier doen? Ik ga straks een gat in de muur voor jou. Ik maak echt een grap. Ja, ik denk gliden. Nee, het is een onzichtbare weg. Oh, wat? Ik wou helemaal een aanloop nemen. Het is gewoon een onzichtbare... Oh, wat?
Yes! Later, Santino DNF! Lekker! Wat is dit nou weer? Oh nee, dit is zoiets. Huh? Oh, we moeten glijden! Hoe gaan we dit doen? Ik heb geen idee. Hoe gaan we dit doen? Ik heb geen idee hoe dit moet. Hoe kom ik hier onder... Nou, jongens, ik weet ook niet hoe dit moet. Hè? Ik heb echt geen idee hoe dit moet. Oh mijn god. Je dit, moet... Wat moet je doen? Hoe weet ik niet. Je moet glijden of zo. Wow, wat? Oh, dat is onzichtbaar. Ja, maar je moet glijden. Maar ik weet niet hoe dat moet. Je moet zeg maar je auto zo... Je auto, ja. Ja, je motor. Je moet hem balanceren of zo dat je scheef gaat. Maar ik weet niet hoe dat moet. Kan je niet gewoon eromheen of zo? Hè? Tommen heeft hem. Ik heb hem, broer. Hoe dan? Wacht, hoe gaan jullie dan? Gewoon keihard! Bam! Nou. Hè, hoe heb je dat gedaan, Torben? Maar, oké, je moet gewoon in één keer van links naar rechts rijden. Van links naar rechts? Oh, ik snap, man. Hoe bedoel je? Ja, wacht even. Ik ben even bezig met iets veel moeilijkers. Moet ik niet... Hè? Van links naar rechts. Hè? Snap jij hem, Santi? Ja, ik snap hem al. Maar heb je daar snelheid voor nodig? Nee, toch? Door. Wacht, ik ben even bezig. Hè? Mijn... Santino, wat een enge struggle dit. Wacht. Wat is dit voor... Godver. Je moet in één keer switchen van links naar rechts. Santino, flik het eraf. Ja, dat is erg, hè? Oké, wacht. Heb je snelheid nodig, ja of nee? Ja. Oh mijn god, hoeveel snelheid? Deed het vanaf het begin meteen. Maar moet je niet... Oh my god! Ja echt, Jess, je hebt weer een race uitgekozen, maat. Ja, boeien! Oh! Wij swaggen dit, maat. Oké, zo, en dan van links. In één keer kijk naar Oké. Ja, dat deed ik in ieder geval. Oh, wat moet jij nu doen dan? Oh, ik heb hem! Ja, dat zie je daarna wel. Heb je hem, Santino? Iets wat jij waarschijnlijk... heel lastig gaat vinden. Oh, je moet zeker lijpver gaan glijden. Wacht, waarom moet je daar naar boven glijden? Ja, bro. Santi. Je moet naar boven daar glijden? Heb jij hem, Santino? Ik was er al bijna. Ja, ik heb hem. Hoe haal ik dit? Oh, ik ging er één keer overheen. Ja, van links naar rechts zo gaan. Ja, maar waar neem jij de aanloop? Een beetje midden ook. Je hoeft niet per se zo'n hele harde... Bro, hoe ga je naar boven, Thor? Ja, ik was er al. Hier, ik ga nu ook wel weer rechtop af. Maar dan... Nee, maar hoe glijd je naar boven? Hè, maar Santi, je moet het perfect timen die bocht. Dat je er niet vanaf vliegt of zo. Ja. Wat is het, jongen? Oké, hier gaan we dus vol naar rechts. En dan gaan we hier vol naar links. Nou, ik haal dit niet, jongen! Oh mijn god! Wacht even hoor. Aan het einde moet je een beetje wel af. Je hoeft niet volle snelheid. Aan het einde rem ik gewoon een beetje af. En ging naar links. En dan gewoon in één keer zo schuin naar rechts. Dat is wat ik Dus deed. Vol naar links en vol naar rechts. Ja, dit is... Ja. Dus ja. Vol naar links en dan vol naar rechts. Het is letterlijk de timing van de bocht nemen, Jess. Ik haal het niet. Dus vol naar links en vol naar rechts. Nah, yes. Jongen, jullie... Nee, echt. Nee, dat is echt zo, hè. Oh, ik verlies nu alweer omhoog. Dus vol naar rechts en dan vol naar links! Nah, ja, nee, maar je doet het wel. Ik pas hier niet door met mijn dikke kop, jongen. Ja, maar Jesse, geloof mij, het stuk hierna, dat haal jij niet. Jawel, let maar op. Ja, maar jij weet volgens mij helemaal niet hoe je moet glijden, toch? Jawel. Oh. Jawel, ik weet hoe ik moet glijden. Oké. Ja, Stino die gaat eerst naar rechts en dan naar links. Helemaal. Maat! Ik snap dit niet. Oké, vol naar links en dan vol naar rechts. Snelheid, snelheid. Ja! Je hoeft niet te komen. Huh? Je hoeft niet te komen. Ik kom net aan! Ja, maakt niet uit. Ik heb je hulp niet nodig. Hij zit hier toch nog wel een tijdje vast, hè? Oh, maar Santino... Ja, ik weet het. Heb je perfect gezien Nee, maar heb je gezien dat je dit 4 keer achter elkaar moet doen of zo? Dat glijden, hè? Perfect in het midden zitten. Ja, maar rechter doorheen gaan, bedoel ik. Ja? Daarna moet je hem ook weer opnieuw... Ja... Kom jij tegen de laatste band aan met je achterbanden? Nou, ik heb hem nu net als jij, maar... en dan moet je kijken hoe vaak je dit nog moet doen. Zo, maar dat glijden is ook nog wel... Ja, en nou lijn ik hem dus niet recht. Ik glijd wel, maar ik zit veel te laag. Ja, je moet omhoog. Ja. Oké. Dit ding is zo... Je moet zo accuraat met deze zijn, dat is niet normaal. Jongens, hoe stuur ik met glijden? Ja, dat kon jij toch?
Oh, dat is dus met je pookje de hele tijd rondjes maken en zo. Ja. Met je dat is iets. Yes, dat is iets mechanisch. Dat is echt. Dat moet je echt weten, zeg maar. Ik kan dit ook, maat. Ik ben er letterlijk bijna. Ik raak echt net niet dat rode platform aan. Toch? Je moet er naar die rode, toch? Voordat ik naar de hele verkeerde zit te gaan. Ik denk dat je naar de hele. Nee, ik denk dat je naar de hele verkeerde zit te gaan. Dat is toch niet. Oh rood. Mijn god, hij is ver waar ik heen moet. Is dat platform van ons rood? Hij is paars. Ja, hij is rood. Nee, is. Ja, maar Jesse is kleurenblind. Maar je moet helemaal daarheen, joh. Ik zit helemaal naar de verkeerde te gaan. Ja, jij zit die ene boven jou. Ja? Oh, mijn. Wat. Oh. Bro, ik. Thor, raak jij niet die laatste ring aan? Ja, ik raak ook de hele tijd dingen aan hier. Ja, maar die laatste ring, als je er eenmaal doorheen bent. Het mooiste is dat ik zelf deze races uitkies en ik heb echt twee anti-Jesse races uitgekozen gewoon. Dat is wel zo, ja. Oh mijn god, hoe ga ik dit halen dan? Wat? Hoe stuur ik? Leuk dat glijden, maar ik vlieg nu naar de oceaan of zo. Nee. Oh, Thor, ik raak die laatste aan, nee. Jongens, wat, ik helemaal beneden. Jee. Ja. Ik ben echt lijp ver het vliegen. Ik weet nog niet hoe ik moet sturen. De hoogte haal ik wel, hoor. Maar waar de fuck? Ik ben een heel bochtje aan het maken. Ik kom eraan. Jongens. Ik kom eraan. Ik zie hem niet eens op de map. Ik kom eraan. Oh. Ik kukel weer naar beneden. Hij kukelt naar beneden. Oh, jongens. Oh. Ik kom eraan. We hebben het vliegen. Ik weet niet waar ik om heen ga, maar... jongens. Dit is me toch een partijtje. Nee. Jongen. Ik ga echt de hele tijd veel te ver. Ik ben ook lijp geconcentreerd. Maar hoe hebben jullie dit ooit gehaald? Ja, dat is gewoon die glide-mechaniek, ouwe. Gaming me nou, hè. Ja, maar dat kan ik niet zo doen. Vieze zweter. Lekker met... Zweter? Ho, we hebben het allebei gehaald. Ga lekker nog 5 jaar met Jurassic GTA oefenen. Jesse! Wat een trigger! Karnes. Maar ik landde gewoon net aan... Nou, jongens. Ik weet niet hoe jullie dit ik weet niet hoe ik het je moet uitleggen hoe je moet glijden. Je ik moet gewoon weet gewoon hoe ik moet glijden! Ik kan gewoon niet sturen! Ga mij niet vertellen hoe ik moet... Dan weet je dus niet hoe je moet glijden. Dus ik was bijna bij de Mount Everest. En dus ik weet... Nee. Ja, maar ja, je moet toch... Ik was letterlijk bijna in de ruimte net, maat. Ik weet hoe ik omhoog kom met de motor, maar ik weet niet hoe ik moet sturen. Ja, maar... Ja, daar gaat fout. Ja. Ja, ik kan er niks anders van maken, Jess. Oh, Nick mijn god. Is niet voor iedereen weggelegd. Jongen, ik ben... Ik ga niet weer vroegtijdig stoppen, hoor. Hou op met me. Oh mijn god, ouwe. Thor en ik zijn echt nu door weer en wind aan het gaan, namelijk. Ja, maar weet je... Jullie gaan gewoon... door weer en wind? Zeg maar, jij saved ons een beetje met jouw gerage. Ja. Dan vind ik bij mij namelijk allemaal niet zo erg dat het allemaal niet lukt. Ik ga goed, Maat, ik heb geen snelheid voor die laatste pijl! Nee! Nee, hij gaat er weer... Nee, maar niet vol na! Ik ga gewoon keren in de lucht, man. Fuck deze shit. Ik ga dat heb ik ook 1 keer gedaan, maar dat duurt best Thor, wel. Thor, hoe heb jij dat jij die laatste pijl niet raakt, zeg maar, of verkeerd raakt? Ik heb daar geen snelheid. Die laatste, die ben ik, dat zeg ik dus. Daar landde ik met mijn auto net aan Kom een beetje scheef, waardoor ik eraf Kom op. Oh, jongens, ik ga... Oh, ik heb me geland. Ik zit er wat. Jongen, echt. Wacht, ik zie denk ik iemand zullen vliegen of niet. Ja, ik zie hem vliegen. Ja, maar ik ben echt zwaar aan het struggelen. Ik heb geen idee. Ik zie hem ook. Ik zie zijn pijltje, die gaat alle kanten op. Ja, jongen. Ik word helemaal gek gewoon. Oh mijn god. Nu ga je er boys. Vol overheen. Boys. Ja. Boys. Ja. Wow! Ja. Ik krijg bijna die gele zeppelin aan. Maar jij hebt hem niet. Nee! Ik ben lekker aan het vliegen! Wacht, Stortino, kom terug. Nee, één keer proberen. Nee, zeker niet. Ja, maar wow, ik zweer het je, dat is te doen. Mag ik het 1 keer proberen? Jongens, je krijgt... Dat vind ik echt jammer. Ik krijg er echt hoofdpijn van. Ja, jij wilt meteen doorvliegen. Ik weet niet wat je moet doen. Ja, maar ik wil 1 keer testen of dat lukt. Nee, gaan we niet doen. Oh. Ik ga het opgeven, jongens. Ik lukt mij niet. Waarom? Het lukt mij niet! Oh, maar ik moet gewoon weer houden. Ja, maar dat komt omdat jij er staat, gozer. Weet je hoe zo specifiek je op een plekje moet komen? Dat is niet te doen. Je moet op zo'n specifieke plek eindigen. Wat de hel? Hoe is dit mogelijk? Hoe is het mogelijk, gek? Stino, ik heb jou geholpen. Jij mag maar 1 keer proberen. 1 keer nee, als wacht test. Even. Oh, shush.
Jesse die gaat dat toch niet halen. Hou je bek. Oh mijn god, ouwe. Died. Oh mijn god. Ik ga het toch één keer proberen en anders stop ik er gewoon mee. Want dit gaat hem niet. Ik denk dat deze race kapot is. Ik geef het op. Dit is letterlijk de meest onmogelijke race ooit. Nee hoor, kijk maar naar Torben. Oh, je bent om de mij. Maar dit was de race. Klik even hier om een race te zien die ik wel finish. Want dit was echt heel vervelend.